Marco van der Heijden, Marco van der Heijden, ja! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden! Dramatischer kan het haast net. Krekt voor tijd komt Cambuur nog op 3-3 en dat is genoeg voor een finale plak omdat thuis maar 0-0 league spelen waard. En dan in de 93ste minuut gaat het helemaal mis. Oh, Mucemo, Mucemo, oh, nee hè! Mucemo, nee hè! Nee hè! Nee! En dan is het voorbij. Een dream vervleend voor alles en elke niet maar in Cambuur het. De spelers zijn er stikken van. Ja, dit doet heel erg pijn moet ik zeggen. En, ik besef het nog steeds niet eigenlijk. Het is echt ongelooflijk eigenlijk. Tot de laatste minuut ga je door. En, ze scoren nog in de laatste seconde. Het doet heel erg pijn, meer kan ik niet zeggen. Ja, dat is gewoon niet te beschrijven eigenlijk. Het is al de 4e keer op regen dat het misleert. En wat je net zegt, ja, dat is wel weer zo. Weer net niet. Maar we hebben wel vier achter elkaar zweet tussen de billen gehad, zeg maar. Ja, dat is ook wel wat waard voor de supporters.